Het is het dorp al jaren een doorn in het erg. Het kruispunt bij de Harkema van de provinciale dik met de Reitsma-stritten. De barre geregeld ongelokken, ik wil mij dierlijke oor in. En dat vernuver het plaatselijk belang net. Het is net een simpel kruispunt. Het is sowieso zou het al een druk kruispunt worden, omdat je twee kruispunten hebt. Je had hier zo'n wegen die hier samenkomen. En werd dus zowel vrachtauto's tot fietsers en voetgangers gebruik van mij. Ja, en die combinatie in totaal is nooit een hele goeie. In ieder geval net op deze manier hoe dat hier erbij lijkt. Nevens plaatselijk belang is het de oranje volle drokker worden op het dik. Daardoor ontstehen vaak op drokke tijden gevaarlijke situaties. De toename van autoverkeer, om het even zo te zeggen, is natuurlijk gigantisch de laatste jaren. Ja, en dat merk je hier dan ik. Plus het grootste gevaar, of het grote gevaar wat hier ik bij speelt, is dat je een heel fietsersdel komen, jeugd uit omringende dorpen, die naar Squallen te gaan, naar Drachten en Boetenpost. Ja, en die gieselen je dus tussen de vrachtauto's en de autostro, die je rijden of stilstaan te wachten voordat ze weer verder kunnen. Er moet nou dus eindelijk wat gebeuren, vindt plaatselijk belang. De FNP had de kwestie oppakt en beziekert het op de gemeentelijke en provinciale agenda's te krijgen. Rietslid Ide van Kammen wen het zelfs op een Harkema en komt haast elke dag over het kruispunt. Op een gegeven moment dan zag je dat er wat gauw blauw licht in de lucht is van de ziekenauto of de brandweer dat een beetje bekneld zitten. Dus we gaan zijn, het is nou tijd om dingen op te pakken. Het dregen is dat zowel de provincie als de gemeente verantwoordelijk binnen voor het kruispunt. Van Kammen wil daarom dat ze beide haar verantwoordelijkheid nemen om de kruising veiliger te maken. We willen graag dat de provincie in oparbeidt met de gemeente zoekt naar een oplossing die de toekomst biedt. Ik de veiligheid onbelangrijk, maar ik het verkeer, want dat zal meer worden, neem ik aan. Ik zo goed met je deldendert, met dat grote verkeer. Nou ja, je ziet je maar fietsen bij een oorstaken maar. Dus een veilige oplossing zie je en dat hoeft niet in een week en ik niet in 14 dagen. Maar kom met een goed plan wat dus echt goed werkt.